Het Krijtland. De onvervalste parel in het stroomgebied van de Gulp en de Guul heeft nog weinig van zijn echtheid verloren. Door Wielense kunstschilder Pierre Delnoy wordt een van de eerste, zo niet ter allereerste, die bijna systematisch en met grote volharding dat specifieke stukjes uit Limburg in picturale en grafische kaart heeft gebracht. Wie ik klein was, had de man mij verteld. Hij had een stoel getekend met perspectief. En dan hadden de Engel gezegd, dat is een wonderkind, dat kent met perspectief tekenen. Maar ja, dat komt nog, daar had net zoveel mee van hier. Als oudste uit de gezin van 15 kinderen was zijn jeugd niet altijd even gemakkelijk. Dat is net zo. De man die voelde me op mij druk. En ik was op Hillesarre geboren. En dat was juist veel. En de pap is me 8 jaar op een koel geworden, is de invalide geworden. En ja, en dat moet even geld. En dan wordt de pap ook krank. En dan voelde mama me op mij druk. Dat was net zo eruit te zien. Dan waren we de Duitse waren ik op de lagere school. En nu moesten we 8 klassen komen. En er was geen plaats voor die 8 klassen. Dan ging voor mijn hoofddag naar die school. En dan ging ik die andere hoofddag schoesteren binnen een van me. Maar ik heb wel immer geer getekend op met de witte punten op een school. Met tekenen en zo gaat het. Ja, maar dat was wie ik op de textielfabriek was. Toen was ik naar de school gegaan. En daar begon te tekenen hier richtig. Toen had ik alles getekend. Ben ik 4 jaar naar de textielschool in Vals geweest. En dan moest ik alles tekenen en zo. Wat, ja, ik gebroken dat ik er gevallen had. Dan heb ik met Jan Laaf overal geschilderd. Dan heb ik door ganz Limburg overgetrokken. En toen heb ik Limburg leren kennen. En wie dat gedaan was, ben ik zelf overal geschilderd. Op met de fiets. In Valkenburg, in Schenopschuilen, aan de Gulp, aan de Geul, Koterse Kamer. Ja, ik weet niet wat allemaal. En over Wilder en dat overal. Ja, wie weet dat ik gegaan ben, weet ik ook niet meer. Er was een vrouw in Neuenhagen, die zei aan mij, we hadden een hobby-expositie, jij moet naar de kunstacademie. Ik wist nog niet hoe de kunstacademie was. Daar zorg ik voor, zei hij. En onderhand kreeg ik een oproep, dan moest ik me melden bij de Schäfers. En dan zei hij, ja, het is allemaal mooi, zei hij, maar we beginnen hier weer van voren af aan. Delnoy, de kunstschilder, begon gans anders te kijken. In licht en duister verhoudingen in plaats van begrensd lijnenspel. In gedurfde vlakvullingen in plaats van het zetten van strepen en omtrekken. En toen is er gehoor gekomen, daar ben ik bij. Daar heb ik heel veel van geleerd. En daar sprong hem de geest uit. Jongen, nooit meer iets aan doen, heer. Nooit meer. En daar heb ik ook bij die tentoonstelling gestund van die zwart-wieskeub. Ja, die heb ik toch gemaakt allemaal, heer. Die stonden op die tentoonstelling. Die tentoonstelling is een overzichtsexpositie, hoe de directie van het Heilense Termenmuseum Pierre Delnoy in het zonnetje met wil zetten. Met daarover later meer. Om het werk van Pierre Delnoy goed te kunnen begrijpen,
zijn 2 dingen belangrijk om te bedenken. Het eerste is dat er zijn opleiding heeft gehad aan de Academie in Maastricht in de jaren 60. En dat waren in de tijd dat in Nederland alle academies aan het vernieuwen waren. En dat moest allemaal moderne kunst worden. Alleen de Academie in Maastricht is dan niet zo direct in metgegangen en hebben de mensen nog een heel degelijke opleiding gegeven. Goed leren waarnemen en goed leren weergeven. Gewoon goed tekenen en schilderen. Daarneven is het zo dat vanuit dezelfde tijd de waardering voor realisme in de kunst in de officiële kunstcircuits is gigantisch gekelderd. Eigenlijk wordt dat garoets niet meer serieus genomen. De schilders van de Limburgse sjaal, die kenmerken zich doordat ze enerzijds realistisch werken. Dus het is altijd goed herkenbaar wat er geschilderd is. En dat is ook het wat door een groot publiek tot de dag van vandaag geapprecieerd wordt. En dat mensen kunnen zien, ach, dat is daar en daar, dat is op die plek, dat is in dat en dat jaargetijden. En anderzijds zien ze deks ook wel voor een deel expressionistisch. De werken hebben een sfeer die deks de normale sfeer van wie ze normaal op een plaats is, overstijgt. Dus er is een extra dimensie aan toegevoegd. Dus het gevoel, de sfeer is opgewerkt tot een hoger en krachtiger niveau. Maar ze zien ook heel deks lyrisch. Je kunt heel goed merken dat de schilders verschrikkelijk veel houden van dat wat ze in het Limburgse land, in het Limburgse landschap zo tegenkomen. En wat ze dan nog als onderwerp voor hun schilderijen kiezen. Een schilderij boet de mix van realisme en lyrische aspecten goed aan te zien is dit herfstlandschap. Wat het anders maakt, is eigen directe waarneming ter plekke. Dat is bijvoorbeeld de nadruk die de schilder legt op bepaalde beeldelementen, wie hij de kleur rood, misschien van de rode Campanule, en van de brame in relatie tot het groen en groen-griesachtige van de wei en wat nog aan gras in de hellingstijd. Dat is een complementair kleurcontrastnummer voor dat. En dat werkt heel sterk. Rood joeg groen aan en groen joeg rood aan op zijn beurt. Maar we zien het ook terug in de log, hoe in deze plaats een verschijnsel extra sterk is gemaakt, dat de wolken bijna geel zien, bijna geel-groen. Soms kunnen ze dat metmaken tegen het moment dat een onweer dreigt los te barsten aan het eind van de middag. En dat heeft de heer Delnoy kennelijk aangesproken. En dat heeft hij in dit schilderij dat een plaats gegeven, waardoor de sfeer heel bijzonder wordt. En wat dan ook een rol speelt, als het niet gans bewolkt is, dat er enorme contrasten ontstaan tussen hoe gelichten, daar waar de zon op de takken en op de boom schijnt, en de schaduwkant. En dat is allemaal dan get feller, get sterker nog aangezet, als dat voor een foto ervan zou nemen, waardoor het werk gaat spreken. Het liefst maakte Delnoy schetsen en aquarellen van landschappelijke plaatsjes. En hij verkocht de schilderijen meestal ter plaatse en contant aan toeristen, voorbijgangers of de bewoners van de fraaie vakwerkhuisjes wat hij schilderde. Wenn ich bijvoorbeeld een dag niks verkocht had, dan nam ik die even mee, want de dag daarna, dan verkocht ik die toch weer. Wie ging dat dan? Ja, dan zaten de lui, als die klaar is, dan komen we terug. En dan komen ze terug. En voor een dag dat ze net erheen vroegen, dan nam ik die even mee, dan verkocht ik ze de dag daarna. Bij het Thermenmuseum Heile, hoe eind 2014 zijn overzichtstentoonstelling plaatsvond, begon Delnoy in juni 1976 een langdurende loopbaan. Mijn zwager, dat was op het arbeidsbureau. En de hadden nog al gezegd, zette Pierre, daar vroegen ze een tekenaar, een archeologisch tekenaar. Ik hangte ons in, ik wist nog niet wat archeologisch tekenaar was, maar ik wist wel tekenen. En toen ben ik toch op een goos.
Wenn ich so ein Stückchen Terrasse geladen habe, dann kann ich da runter sehen und dann kann ich sehen, wie das mag ich dann werden, die Tekening war. Nee, da habe ich keine Opleiding voor gehad. Die haben mich laten zien wat ze hier houden. En der Job Gille wo dat. Da hadden den doel gezet, dan moesten ze dat proberen te maken zo. Dan vingen ze er nog om, dan komen er nog om. Bij de nieuwe weg, de ringweg en zo gaat. Daar vingen ze wat dingen en die werden daar nooit de poolbraad. En hoe dacht ik dat wordt dat overig maar gaat voor een maand of zo gaat aangenomen. Nu word ik toen pas aangenomen. En toen is nog 38 jaar lang. Ja, bij het werk van Pierre Delnoy zien nog heel veel pentekeningen, klein en delicate tekeningen, ook weer van gebouwen en delen van het landschap en landschapselementen uit Zuid-Limburg. En wat goed is om daarbij in gedachten te houden, is dat de heer Delnoy zijn hele leven vondsten heeft getekend. Dus heel veel aandacht heeft moeten geven aan details van vondsten, om die correct weer te geven. En als je goed naar de tekeningen loert, dan ziet je dat er ook daar alle zorg heeft besteed om alles wat er valt op te merken op de plek die je gekozen heeft om te tekenen, om dat ook goed weer te geven. En eigenlijk moet dus ook iemand die de tekeningen wil beloeren zich daar ook de tijd voor gunnen om dat wat er getekend heeft ook zelf weer allemaal van de tekening af te lezen. Ik ben een impressionist. Ik heb een keer een expressionist gemaakt. Die had ik, en de schrijver Paul Limoner al goed over. Hij gaat expressionistisch worden. En die had ik kapot gehouden. Ja. En dat had in de kraan gestangen en alles. Maar dat vond ik niks. Ik ben de realiteit schilderig. Ben dik, wenn de tijd was, so, wenn ich das nicht habe, ging ich da kijken, da hängen, wie die Leute war, wenn ich an schilderen war. Da ging die Sonne unter und das schildere ich dann auch. Das brate ich da ein, want wenn sie Boete stonks kriegst, das selten zu sehen. Ich habe unten eine Schilderei gemacht in der Trechterstraße, auf 20 Grad. Dann hat die mich da, brat mich wärmste trinken. Ich wollte das mitmachen. Wie dat die Landschaft in de winter uitzag. En ik dat hoog fertig gemaakt toen, dan ben ik er met hier gekomen. Ik heb niet gezeten. En dat zijn die dingen die neem ik met onderweg. En wie het werk van Pierre Delnoy bekijkt, zal zien dat het verstilde kunstwerken zijn. Nergens is een mens of een dier afgebeeld. Ik ken dat net, Luus. Dat was net mijn... Ik had wel eens erop geschilderd, Maaike Hessel in de rood. Dat hadden ze een klomp voet, daar had ik wel erop geschilderd, maar die is voet, die schilderij, die had ik verkocht. Bouwvallige dingen, die maken ik het liefste. Dat is bommerig, dat is... Je hast du gelukkig niet drüber gekrapen, dat hangt wel in boven.
Dat is Hales. Het is Grunnevig. Wat is dat? Dat is overvullig weer. Hoe is dat ook weer? Piezaken. Ja. Ik genoot daarvan, voor dat langs de weg staan. Tja. Ik hoef het dat niet te doen voor te verkopen, maar ik wil de realiteit vastleggen. Ik kon ook genieten van het luien met geestongen, maar dan blijf ik. Hij staat ergens, staat er maar al, daarbij, waar zo geestongen. Waar ik moet het zo te kijken. Daar hebben we toch gegaan. Dat staat hier ergens. Ik kijk hier. Dan was ik dat vakwerk goed aan het schilderen. En dan komt de man bij mij. En vroeg of hij binnen gaat schilderen en daar is de man die daar woont. Ja, dat de lui ook genieten ervan wat ik schilderde. Daar genieten ik ook van.